Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Zo'n drie Rievelien op een rommelmarkt. Toen zag ik een kriesbal die me denken aan de kries bij mijn paak en beppe. En lette bij mijn ouders en ja, op slag verliefd. En gewoon, ja, wist hoe het eruit ziet, hoe het maken is. Het meeste is van glas. Het is elke keer oors, net in je is hetzelfde. Ik ben er nog ook woens hier om jou en niet zeggen, nou, het is wel wat uit de klauwen roem. Ja, vooral mijn familie, ja. En wat zissen ze dan? Ik ga juist er even een filmpje maken. Zei van, nou, ik kom in hier en dan weet je er even wat van. Dan kun je me even geestelijk voorbereiden. Nou ja, en je van mijn zusjes die vraagt zoiets van, oh jee, maar dit komt dus nooit weer goed. Nee, dit is, hier ben ik je medicijn zingen. Nee, ik ben de enige die deze tik had, mag ik eerlijk zeggen. Ja, ik ga in je zusje, die had alles super strak in de hoes. Nou, de hoest er net, die wil je helemaal gek. Die komen echt net bij mij. Ja, ze heeft 2 vrienden hier een keer geweest. Toen moesten ze hier even wat brengen en nou, dat iedereen eruit. Die waren helemaal slecht. Maar ik hou ervan, ik vind het helemaal geweldig. Nou liep het mij het nadeel van dit kwot. Het is een kwetsbaar. Ja. Als het soms, ja, ik leed wel eens wat vallen. Ik vier om mijn leesbril op te zetten en ik denk dat ik het hekje in het ergje ha en dat is net zo. En dan kletst het op de groen en denk ik... Maar ja, wist, het is spul. En ja, dan is het net te vervangen, maar het is wel heel jammer. Maar het is net het einde van de wereld. Ik bedoel, als er wat stikken valt, nou ja, dat is dan jammer, pech. Maar ik geloof er niks van dat dat dan jouw eerste reactie is. Nee, er komen leuke woorden terug, dat ken je me dan. Nee, dat zelfs buurvrouw denkt van, oh... ja, nee, er vallen wel altijd leuke woordjes dan. Of a white Christmas, just like the ones I used to know. Ga je bisten? Ja, ik heb 2 katten. Ja, dat geef wel. Ja, nee, die komen er even net in. Nee, ze zijn heel leuk. Ze kunnen erin en eruit rennen. Dat kennen ze altijd, maar... En als ik ze erin wil voor de gezelligheid, dan pak ik ze beet. En dan moet ze bij me op de bank zitten. En zitten blijven. Zo niet dan terug. Maar ze weer in hun eigen plakje. En hoe lang gaan ze dan nog rondkomen? Nou, als ik mijn zin krijg, dan zit het wel tot heel januari en februari zoiets. Dus een mooi skoftje, 3 maanden of zo. Ja. Nou, maar een hele noffelijke Christa-wensje. Dankjewel, Jimmek.